Merkelenbeek werd zondag gebeden voor een goed Oud-Limburgs schuttersfeest. Dat wordt op 2 juli gehouden in Merkelenbeek. De schutters hopen vooral op goed weer, want dat is misschien wel de belangrijkste factor. Maar wat is nu het ideale OLS-weer? Ja, eigenlijk zo'n 24 graden ongeveer. Dan is het net te koud om aan het water te liggen. En het is een fijne temperatuur om langs de weg de optocht te kijken en op het terrein te genieten van de wedstrijden en alles wat er gebeurt. Ook de zusters van het Korenveld werd op het hart gedrukt om vooral te bidden voor goed weer tijdens het OLS. Om het verzoek kracht bij te zetten, kregen de zusters een worst en een mand met streekproducten aangeboden. Maar ook een mand met streekproducten. Ja, meneer Timmermans, dat is toch eigenlijk een beetje een milde vorm van omkoperij dit, hè? Ja, maar het is wel een hele milde vorm. Hè. Als ik de zusters vraag om voor goed weer te zorgen tijdens het OLS, verdenken dat voor de rest allemaal voor elkaar hebben. Het enige wat we hebben, dat is goed weer. En het weer zoals we dat nu vandaag hebben, dan moeten we eigenlijk vasthouden. Ja, tot Kerstmis zijn we wel en zeker. En met Kerstmis nog beter, dan zijn we pas tevreden natuurlijk. Maar als het dit het type weer zou zijn, dat zou schitterend zijn. De zusters hebben net gezegd, zonder dat woordje en de cadeautjes zouden ze ook wel gebeuren hebben. Ja, dat weten we, maar dit is toch wel een goed gebruik. We zijn ook al naar Wittem geweest met een woes, dat weet je wel. En dit is misschien nog een beetje extra, maar laten we het nou niet nog een woes brengen, het wordt misschien 34 graden, dat zou wel net te veel zijn, hè? Toch? Wij bidden. Omkoperij zou ik het niet noemen, want we doen het ook zonder, dus maakt niet uit. En wij vertrouwen op dat God geeft wat we vragen, zoals hij het zelf, Jezus zelf gezegd heeft. Vraagt en je zult krijgen. Dus vanuit dat geloof bidden wij graag om goed weer. Goed weer of niet, straks in het eerste weekend van juli. De schutterij is op alle mogelijke scenario's voorbereid. Nou, het wordt zelden of nooit uitgesteld. Dus dan gaan we toch, als het regent, gaan we toch de optocht houden. En als het regent, gaan we toch de wedstrijden moeten doen. Misschien met het uitstellen. Alleen scheten is natuurlijk lastig bij slecht weer. Dat moet dan misschien een week later of 2 weken later. Deze zegt, vraag en dat zal u worden. In het geloof en vertrouwen worden wij tot u. Zegen alle dagen van het OLS. Met goed weer en veilig verloop. Wij zijn een gemeenschap van zusters en priesters. De geestelijke familie Het Werk. We zijn ontstaan in de jaren 30 in België en nu sinds de jaren 60 internationaal. Dus in de verschillende Europese landen, in Amerika, in Israël. Dus van daaruit. En op verschillende plekken doen we verschillende opdrachten voor de kerk en in maatschappij. De zusters van het Korenveld behoren dus tot een grote internationale gemeenschap gelovigen. Als die allemaal aan bidden slaan voor het OLS, dan moet het haast wel goed komen. Ja, we vragen erom. Ja. En wij geloven God, onze God van het christendom, dat hij Heer is van hemel en aarde. Dus ook dat hij dat ook kan bepalen. Ja.